gaan nu aan de slag met een algemene techniek. En deze techniek die zorgt ervoor dat je ervaringen, nare ervaringen uit het verleden, die voorbij zijn, makkelijker los kunt laten. Wellicht is die techniek niet nodig, maar doe hem in het algemeen in ieder geval, zodat je weet dat je de ervaring, mocht er een blokkade zijn of een reden waarom je hem nog vast wil houden, dat die redenen verdwijnen. Nou, waarschijnlijk zul je denken van redenen, ik wil het helemaal niet vasthouden, ik ben juist bezig om het los te laten. Dat kan rationeel zo zijn, dit stukje van de ijsberg, dat hij inderdaad ziet, joh, hierbij bij deze ervaring dat ik me altijd zo rot voel erover, daar heb ik niks aan, want het geeft mij een rot gevoel. Hier onder water kunnen echter allerlei onbewuste redenen zijn waarom je er toch aan vast wou houden aan deze ervaring. En het kan bijvoorbeeld schuldgevoel zijn, dat je zegt ja, maar als ik daaraan kan denken zonder dat ik me rot voel, dan voel ik me daar weer schuldig over, want je hoort je daar toch rot over te voelen. Ook kan het zijn dat je zegt ja, maar het is zo'n belangrijk stuk uit mijn leven geweest dat er is gebeurd. Het hoort bij mij als persoon en dat je daarom het niet los wil laten. Nou, logisch gezien weten wij dat je zegt van ja, maar ik heb er niks aan, ik word er niet gelukkiger van. Ik zou afscheid van moeten kunnen nemen van het rotgevoel en er gewoon redelijk neutraal terug moeten kunnen kijken naar die ervaring. En dan weet je natuurlijk wel van oké, het is voorbij, het is verleden, het was vervelend, maar het is over, het is achter de rug. Dat is waar we naartoe willen. Nou, om te zorgen dat er geen weerstand meer is, beginnen we met een algemene oefening. En daar werken we met drukpunten. En het komt uit de kinesiologie. Drukpunten die zijn er over heel je lichaam en er wordt heel veel gebruik van gemaakt in allerlei behandelmethodes. Denk aan acupunctuur met de naaldjes zetten op een bepaald punt. Je hebt acupressuur en die punten die staan vaak weer voor een bepaalde emotie of een blokkade of een energiestroom door je lijf. En door daarop te masseren gaat energie weer stromen en kunnen we dingen loslaten. De punten waar we nu mee gaan werken, dat zijn de punten bij je pink. Je volgt je pink naar beneden en dan kom je in een kuiltje terecht. En dat is aan de andere kant ook zo. En die punten die daar zitten, die staan voor acceptatie. Dat je beter kan accepteren dat de dingen zijn zoals ze zijn. Wanneer je daar dus op klopt, en terwijl je ergens in gedachten, daar hoef je niet heel sterk op te concentreren, want je weet aan welk probleem je werkt, dat weet je lijf, kun je makkelijker accepteren dat het zo is. Dus je kan ook makkelijker accepteren dat je iets loslaat. Nou, we gaan die punten masseren, dat doen we als volgt. We doen ze alle twee tegelijk, dus we gaan op deze manier kloppen op die kuiltjes. En daarbij zeggen we, ik accepteer mezelf helemaal en ik ben bereid om deze ervaring volledig los te laten. Bij deze ervaring doen we natuurlijk de ervaring die je op dat moment wil verwerken. Doe dit voor de spiegel en kijk jezelf aan. Dat maakt het nog krachtiger. En zeg het 10 keer achter elkaar terwijl je op die punten klopt. Succes!